Multileren is een project voor kennisverspreiding en innovatie in het groen onderwijs, waarin de bekendheid en het verdienmodel van de multifunctionele landbouw onder de aandacht wordt gebracht bij docenten en studenten in het groen onderwijs. Dit is Grete. Grete is docent aan een groene mbo-opleiding. Ze besteedt in haar lessen aandacht aan multifunctionele landbouw. Ze heeft gekozen om stage te gaan lopen bij een biologische boerderij om haar kennis te verbreden en te verdiepen en daarnaast een update te krijgen hoe multifunctionele landbouw nu in de praktijk werkt. Grete arriveert in Mastenbroek, een prachtig stukje Nederland in de buurt van Kampen, waar familie Pelleboer een multifunctionele boerderij heeft. Ja, Grete, schoenen uit en laarzen aan. En dan gaan we er zo in. We stappen zo hier het hek over. Ja. Tijdens het werk op de boerderij is er veel tijd om vragen te stellen aan de boer. Grete wil alles weten. Ik was nieuwsgierig. Zijn jullie altijd biologisch geweest? Nee, we zijn gewoon traditioneel melkveebedrijf begonnen in begin jaren 90. En wat merk je aan de koeien? Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Nou, we hebben door de jaren heen krijg je gewoon een wat robuustere koe, zeg maar, die wat minder liters geeft eigenlijk, maar het wel wat langer volhoudt. Dat is eigenlijk. Want hoe zit dat dan met rendement? Want zoals traditioneel geeft hij dus veel melk en gaat hij eerder weg. Terwijl Grete nog even doorpraat en de stal klaarmaakt, gaan wij naar Albert-Jan. Albert-Jan is docent aan een groene mbo-opleiding en wil in zijn lessen graag meer uit de praktijk kunnen delen. Hij loopt stage bij een zorgboerderij met een eigen landwinkel en kaasmakerij. En de coat is eigenlijk, zeg maar, het plastic laagje wat om een kaas zit, waardoor die dus beschermd wordt tegen stoten, tegen bacteriën. Nog dikker of niet? En vooral nu ze nog zo jong zijn, mag het best iets dikker, hoor. Na het kaas te keren laat de boer Albert-Jan de landwinkel zien. Kijk, dit is de winkel. Hierin verkopen wij voornamelijk streekproducten, dus producten die hier in de omgeving gemaakt worden. We hebben een heel mooi vast klantenbestand hier van mensen die gewoon echt hier komen voor onze kaas en er speciaal voor om willen rijden. Want het is hier natuurlijk best wel een beetje afgelegen. De cliënten helpen hier ook mee? Ja. Okay. Ja, en dan kaas verkopen, maar ook kaas verkopen, kaas snijden, wegen. Ja, de mensen die hier in de winkel komen, die weten dus ook gewoon dat ze, zeg maar, hier geholpen kunnen worden door mensen met een beperking. Dus dat kan wel 10 minuten langer duren? Het kan best 10 minuten langer duren, ja. Okay. Maar die mensen die weten dat en vinden dat vaak ook gewoon leuk. Terug naar Grete. De boer laat daarnet de uitkijkpost voor de weidevogels zien. Ja, die uitkijkpost die zit helemaal boven in de stal, dus dan moeten we wel even een paar treetjes op natuurlijk. Ja. Maar dit is ook wel heel speciaal. Ik geloof niet dat ik ooit een boerderij heb gezien die dit had. En ongeveer half weg, daar achterin kun je het wel zien. Dat is een plasdras, daar zetten we onder water van half februari tot half juni. Ja. Hier vooraan hebben we ook nog een stukje natuur gemaakt. Ook zetten we ook onder water van half februari tot half juni. Ja. Ik vind toch als boer dat we een beetje verplichting hebben om toch die weidevogels ook een goed leven te geven. En in ieder geval de mogelijkheid om nest te kunnen maken en jong te kunnen krijgen. Nou kijk, daar kun je zien dat het plasdras daar achterin. Nou, dat trekt dus die vogels echt aan. Ja, wij doen heel veel aan verbreding. Net al verteld hebben we met de weidevogels zijn we heel druk. Daarnaast ontvangen we heel veel mensen met bedrijfsuitjes en familiefeestjes. En voor vergaderen, we hebben natuurlijk die vergaderruimte. Dus. Ja, wat zijn nou eigenschappen die je nodig hebt om op deze manier te kunnen boeren? Het is belangrijk, denk ik, dat je, als je op deze manier wil gaan boeren, dat je dus echt ondernemer bent. En dat je dus goed met mensen kunt omgaan. Je moet je verhaal natuurlijk goed kunnen vertellen. En daarnaast moet je denk ik altijd zorgen dat je weer innovatief nieuwe ideeën ontwikkelt. De boerderij beschikt ook over een multifunctionele ruimte. Deze ruimte wordt verhuurd, maar wordt ook gebruikt voor cliënten in de dagopvang. Het is dus eigenlijk een multifunctionele ruimte waar we werken met de speciale leerlingen van school. Maar waar ook vergaderingen en feestjes worden gegeven. En dat op een boerderij. Ja. Lennart-Jan, jij mag even helpen in de keuken. Dan nemen we deze suikerpotjes mee en die gaan we bijvullen. Grete, was het een nuttige week? En wat heb je nou geleerd? Ik heb deze week stage gelopen op een multifunctioneel bedrijf, Polderzicht.
vond zelf de drempel om dat te gaan doen best groot. Maar ik heb echt heel veel geleerd in de praktijk. Heel veel dingen die ik ook weer mijn leerlingen mee kan geven. Het was goed om weer een nieuwe frisse praktijkervaring op te doen. Zodat ik daar leuk over kan vertellen in de klas. Het was in elk geval echt heel erg leuk om te doen. Ook Albert-Jan gebruikt zijn tijd nuttig en heeft volop vragen voor de boer. En wat voor vooropleiding heb je gehad? Is het altijd al een zorgboerderij geweest? Wat zijn nou de eigenschappen die de leerlingen moeten hebben of die de leerlingen moeten leren om hier in de zorgboerderij aan de slag te kunnen? Wat ik op een stage gezien heb is dat een multifunctionele boer een ondernemer is die steeds nieuwe ideeën aandraagt, zich niet uit het veld laat slaan en steeds met iets nieuws komt om de mensen naar een zin te maken. Op zo'n stage dat ik hier van de week gedaan heb, dat is mooi geweest doordat je heel veel met zo'n man in contact komt en heel veel vragen stelt. En niet dat je gebruikt wordt als werkkracht. En dat je echt bezig bent met hem onder het werk, over zijn ondernemers en over zijn doel en over zijn werkwijze. En dat wil je graag leren en dat wil je graag meenemen voor school. En dat wil je je leerling graag leren. Ik vond het in ieder geval een leuke week en ik denk dat het voor mijn collega's ook interessant is. Door dit KIGO-project krijg je de mogelijkheid om stage te lopen op multifunctionele bedrijven, ervaringen op te doen en deze ervaringen te delen binnen het groen onderwijs. Dus schoenen uit en laarzen aan. Go! Kijk op GroenKennisNet of vraag je schoolleiding om meer informatie.